Zaterdagavond was het moment suprême voor de Pielhaas, want hun nieuwe prins werd gepresenteerd. En na het opnemen van Rob Willems in de APK steeg de spanning naar het kookpunt. Vasteloverprins 2024. Met alle rechten en plichten aan dit hoge ambt verbonden en tot zijn adjudantenkoers Roy Versleijen. En Rob Thomassen. Door de 11e maart in 1981 geboren en getogen Velopsjon, Wout Klassen. We hebben 4 maanden lang, vanaf 24 september, zijn we in het geheim overal bijeengekomen. We hebben fantastische dingen mogen doen. En ja, nou eindelijk is het zoiets. 122 dagen later staan we hier als trio van Roy. Samen met Roy en met Rob. En we gaan er een machtig mooie vastelovend van maken. Voor ons kan het niet meer kapot. De mensen vonden het geweldig. Het was fantastisch ontvangen. Wij gaan er iets moois van maken. Dankjewel. En dan sta je al lang op te dromen. Hoe lang al? Jaren als jongetje, klein jongetje? De eerste keer dat ik ervan droomde was toen Gerard Reiners prins was, volgens mij in 1990. Hij woonde tegenover ons en dat was, we er tegenover, we hadden het grij opgebouwd en Gerard was prins en wij kwamen bij ons op school en vanaf dat moment denk ik, ja dit is het. En vanaf, ja, het is 30 jaar geleden ruim en dit is het mooiste wat er is. En dan word je eindelijk gevraagd, hè? Hoe is dat? Niet te geloven, dan komen ze 's avonds laat aan de deur, de bel gaat. Ik zeg, ja jongens, dat kan maar één ding betekenen als in september 's avonds laat de bel gaat. Of de pammen weien van het dak, of er is wat anders aan de hand. Nou, het was gebied stil, dus dan wist ik het wel. Dus dat is hartstikke leuk. En toen werd je vanmorgen wakker en toen? Toen werd ik wakker, dat was redelijk aan de vroege kant. Maar toen dacht ik van ja, dit is de dag dat het gaat gebeuren. Vanaf nou, ja, laatste keer geslopen als gewoon klutje. En nou, ja, als prins van Rooyen, dat hadden toch, ja, dat is iets wat je met een leven lang metneemt. Dus dat, ja, gruts. Super enthousiast hoor, ik heb mensen ook in de zaal hè? Ja, de mensen waren, oh, hoe we ontvangen weer, ja, dat mocht er zien. Ik had erop gehoopt, maar wat een onmondig mooi ontvangst hebben we gekregen. Ja, ik kan het niet anders zeggen. Ik denk dat de mensen het geweldig vinden en wij ook. Ja, het voelt als een weer een bad. Het Rooyse vastelovend, wij gaan voorop en we maken er iets biersig moois van. Gans mooi gaat met ons vieren en een machtig mooie vastelovend te vieren.